Dit golfkarken, dat is echt leuk, jongens. Net Leon. En wat is dat dan? Eén vis? Nee? Kwal toch? Oh, een Een inktvis. is dat een kwaal? Ja, kijk eens maar. Oeh, wie mag je net wezen, Jara? Ga weg, blijf weg. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben druk aan het wasje. Ik ga de bordskippen weer in de hoes. Dus ik nog even oprijden. En dan zal ik zo richting de theatertuin. Zaken de squallen, elders naar de opvang. Want in de theatertuin hebben we Joet nog even een vaststelling van de basissquallen van de Westreen, groep 8. En ondertussen heb ik ook eigenlijk ook nog wat tarrieringen doen voor het Rockabilly Fest, want dat is deze week, eind deze week. Dus even zien of dat tussen erop nog geslagen. Van een beetje bij jaren zaken er, dus daar nog even wat maar beduinen. Dus een dij mij van alles en nog wat. Ik zet de badskip even oprijden. Nou, de wasken, dat blijft alleen hingen. Ga ik geen tijd voor hem op te vouwen. Maar wat van de week heb ik gewoon van het rek aanpakken en waarom. Dan lijkt het me gewoon een heel strak plan. Ik neem je mute met mij via het net te abonneren en te liken. Wat gaan we nou weer bedenken, Elsje? Hou door een beetje. Wat gaan we nou weer bedenken? Nou, iets mijn vlierbedekking. Dit vlierbedekking komt op het podium. Dat het wat minder... dat het wat dempt. En wat minder lawaaierig is. Dit golfkarken, dat is echt leuk, komt, jongens. Net Leon. Daar maar binnen. Daar hebben we binnen. Nou, deze spullen is al binnengebracht. Beppe Klaasje doet nou een doekje, de stwoltjes. Goed bezig, Beppe. Nou, ze zijn nou druk aan het opbouwen. Dus ze willen even helpen. We helpen het vlierbedekking op het podium. Dan dempt het wat. Het ziet er nou al heel leuk uit. Het is weer vers mooi. Nou, ze hadden het decor zo vier als kleer. De eerste band van groep 8 binnen er al. Er komen ook aan nog 2 klassen die het komen te zien. Dus dan gaan ze de generale repetitie doen. En dan joen voor het echtje. Ik zal de beestje doen als je dus Jimmy al op te wachten. Ik ben wat later dan zoals jongens, hè? Goeiemorgen. Gaan we verlet van wat? Ik zet de beestjes even doen en dan zal ik aan op kantoor even wat dingen doen van het Rockabilly Fest. Nou, hier zit alles klaar. Koffie, thee en ranja voor de gasten. Ik zal even naar kantoor. Ik heb wat andere dingen doen. Hun redden zich wel even, denk ik. Nou, ik ga alles uittypt. Voor iedereen even wat informatie. Voor de vrijwilligers, voor de fotograaf, voor de verschillende bands, de DJ's. Een schema voor de vrijwilligers. Polsbandjes, enveloppen. Dus ik doe nog alles in envelopjes en dan gaat iedereen zijn eigen spul. Maar dat is wel mooi, dan ga je een beetje een goede voorbereiding, zeg maar. Dus dat vind ik toch wel belangrijk. Dus ik zal even wat inpakken. Nou, ga ik alle vrijwilligers zien. Dat nou de bands. Daar doe ik even een gageverklaring bij. En die krijgen dan weer een oorbandje, een VIP-bandje. En mijn mem is nu om de munt nu. Dan kan ik voor alle vrijwilligers en de bandleden en iedereen die maar wat betrokken is, die krijg ik een handvol muntjes erbij. Ik kan dat er even bij in. En dan gaan we mooi compleet. Nou, we gaan eten weer achter de keer en Jelke zal Ildo in op bed smitten. Maar we zijn wat voor moois Ildo maken had. Ildo, wat hast het mooi maken? Wauw! Je is helemaal zelf maken, hé? Ja. Wauw! Bijuf. En wat is dat dan? Eén vis? Nee. Nee? Een kwal toch? Oh, een inktvis. Is dat een kwaal? Ja, kijk eens maar. Nou, bedankt, hé. Oh, wat een mooie kwaal, Hilda. Zet ik nou eentjes op, hé? Nee, sorry. Ja. Wauw. Hilda zal even op bedje. Ik zal de tafel even oproemen, ja. En dan... Tuti. Tuti. En dan zal ik nog even... ik ga hier een platte groep van de theatertuin. En dan wil ik nog even uittekenen. Je weet alles komt. Dus voor de vrijwilligers die van de week nog helpen met opbouwen. Dan weet ze een beetje weet alles komt. Dus dat zal ik nog even uittekenen. Hoe weet je juf? Met de opvang? Goed. Ja? Wat gaan we die in? Gaan we boeten watten? Ja. In een zonnebak? Ja. Ja? Wie is wel leef van de orenbandjes of wie is wel aan het kleren? Ja. Ja, dat zei je wel. Doe eens een liedje kleren, een liedje door. Kent dat net? Hoe moet je leer wezen? Kijk.
Hast famkek Sjoen en Lois? Ja. Wien die drek? Ja. Ja? Maat. Nou, lekker koesen, meid. Hm? Nee. Doe wel, hè? Nee. Dat is echt niet, jongens, dat is echt niet. Ik zal even naar... Nou, zaken is naar een boater, naar Noah. Die wil even te boatje. En Jaren en ik ben hier mooi together. Hallo. Hallo. Jaren zal even knutselen. En ik zal nog even een soort van to-do / afvinklistje maken voor het Rockabilly Fest. Dat de meesten dus de komende weken helpen mij opbouwen en zijn kleerzetten. Nee, dat zeg ik even op dat lijstje schenken van dit en dat moet gebeuren. Want anders dan werd het heel niet om je vregen. Misschien nou nog wat, denk ik trouwens. Want van mij is het al heel logisch, maar van de oren wat minder. Maar dat het een beetje op papier zit wat er al gebeuren. Maar dat is best wel vol. Ik hield in mijn telefoon al een beetje in de notities al hier onknooppuntjes zetten. En dan zit ik nou in uitwerkje daar echt een afvinklistje. Dus dat, ik ga op computer. Ja, dan ga ik knutselen en dan voor mij is het weer zo, toch? Ja. Ja, Hilde lijkt nog lekker te koesten. Dus ik moet er nou bij wezen, want anders dan krijgen we een boeverij hier. Ja. Hey, lekker cake eten. Water drinken. Later. Zo, Jara. Je had ze van de mooie generale hoor. En Joen had ze de uitvoering van de ouders. En zo. Het ziet er leuk uit, hè? Vet grappig. Wacht. Winkeltje. Ja. De cocktail. Nou, doe me maar een cocktailtje. Lekker cocktailtje. Oh, wat super mooi, hoor. Ik vind dit zo schattig. Zie je dit dan? Oh, cuties. Superleuk. Verboden terrein. Ga weg, blijf weg. Oeh, wie mag je net wezen, Jara? Ga weg, blijf weg. Ja, we zullen hier eens even wat doen van het festival. Want dat gaan we natuurlijk nog. Dit is heel mooi, dit is clear. Wie goed ging, dus doen het officieel. En we binnen weer thuis. Heel is mooi een kleurje. Wat is dat, meidje? Wat voor kleur hast je? Oh. Green? Ja. Wauw. Lukt het? Ja. Met hem helpen? Ja. Ja, zie je lossen? Alsjeblieft, doe maar green kleurje. Let me zien, hoe goed is de kleurje? Oh, wauw. Ja, dan zijn we in de chill-modus. Ik zal even wat eten sieren. En dan weet zaak ik zat thuis bracht dat het goed is. We krijgen hier het bloemkool, appelskiefjes en een kipburgertje. Nou, dat gaat er wel in. Misschien nog even een sausje voor de bloemkool. Dus ik heb hem alweer omgezet en kleermeidje. En dan, ja, Joen is dus de vaststelling van de wedstrijd in de theatertuin. Daar vond ik eigenlijk wel correct even om het hoekje zien. Oh, ja. Krijg even zien hoe ze het doen. Dat vind ik wel heel leuk. Dus ja, daar krijg ik even zien. En dan wil ik het voor jou ook wel heel wat bedijnen. Heel wat regelen. Dus ja, dat is wel mooi. Maar ik zit dus nog eerst een eten sieren. Dan krijg ik hem weer de vaststelling zien. En dan ook het dak. Net op een handkleurje. Was dat papierkleurje? Hey. Net op een handjes. Op het papier. Nee. Hilda Mare. Hallo. Joehoe. Net op een handjes. Wordt toch vies? Doe maar op het papier. Ja. Hilda. Net op aan. Wat maak je hier nog mee, hè? Zo'n eigen wildje. Nee, dat vind ik hem net mooi. Maar is die erop dan? Handjes weer zo vies. Maar ben die ik nog hier gedaan? Tje, blauw. Op het papier, net op een hand. Nee, net op een hand. Hallo. Hallo, net aan. Op het papier. Papier. Oh, jongens. Oh, zaken direct, jongens. Jee. Zaak komt erom. Ah, jongen. Hoe is het gewoon? Leuk. Vind je het leuk bij nou, hè? Ja. Mooi. Dus ja, dan met hoes. Ja, dat is wel voort. Oh, die zit hier op mijn bank. Die miste die wel voort. Ja, dat is een goed teken. Dus weer leuk. Wat gaan we dingen? En wat boetenwater. Oh, heerlijk. En op de Nintendo Switch. Oeh, leuk. Dus je hebt een Nintendo Switch. Ja. Te gek. Ja. Nou, mooi hoor. Ik ben lekker in het chillen. Maar ze niet te zien. Ik krijg bloemkool. Lekker. Ja, dat doet zo. Ik zei wattels of bloemkool. Toen zei Jara, bloemkool.
We zijn onderwijs naar de theatertuin. Als het goed is, hadden mensen daar patatjes gewoon. En nou ja, ik geloof dat het wagen 8 uur is de uitviering. Dus ik zeg even shit, dat heb ik hier. Ik zal bijna struin. Ze hadden snackjes op ook. En Zaken had een groepje gevonden die mij moet voetballen is. Ze hadden goals op de andere kant zetten, dus dat is wel heel leuk. Dus een mooi team komt uit de voetbal. Kijk mooi. Zaken het al je vriendjes maken, hey. Mooi voetballen, ja. En dan ben je bij de beestjes, bij de geitjes en de kanientjes. Is dat nou? Nog even de laatste energie eruit van het zaan opgaan. Dat is wel lekker even. Even de zin verzetten. We zullen al even wat zenuwen wezen, denk ik. Jij trekt een beetje binnen natuurlijk. Krijgt even wat alles bij. Dat is wel mooi zijn. Van de morgen hier nog een pad naar Rijn. Het is nou droog, maar het is wel een beetje griezig, de loft. Maar nee, gelukkig zit er een tent in. Dus mocht het al wat bij een terrein, is het net een ram. Maar het is net spruitkoud trouwens, het is wel lekker waar. Dus dat treffen ze. Want zit ik per in kwarte klingen, dus dan is het wel fijn. Applaus. Ze zijn nu allebei aan het opnemen wat ze spelen en dan gaan we aan het beginnen. Is het leuk? We zijn aan het beginnen. Ho, ho, ho! Hè? Zeg haak en rode bier. Wat doen jullie hier? Het is langer geleden hoor. Ja, veel langer. Wel 100 jaar. Of zelfs nog veel langer. Op eiland Albatros, een heerlijk paradijs. Met altijd zonneschijn. Ik laat de chaos los. Er zal goud te vinden zijn. Op het eiland Albatros. Applaus! Ga weg, hoi, weg. Wat wil je soms de hoete? Dit is wat echt heel duidelijk zijn. Dit is mooi, Famke. Dit is wel leuk, hè? 3 mooie dondersjes en versjes. Maar je gaat toch niet nu al opgeven? Je bent toch geen bandje? Hoezo? Nou, dat je nu al wilt opgeven? Nou, doe je bandje. Kom jongens. Wat superleuk dient er bij. Ik zit naar huis, wilde met een bedje. Het is echt wel aardig let. Ik zoek maar krijg even 4 minuten, maar ja, het is zo leuk en die bij vindt het natuurlijk echt prachtig. Dus ja, het is nou echt hier om heel veel bij te doen. Hey jongens, ik hier een hele drukke dag met van alles en nog wat. En mij als klapper het theaterstuk van de Westreen. Ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtoon omheen en via het net het chill te downloaden voor die tablet als telefoon. Want night vlog. Hey hoi!